Al tientallen jaren ligt het stadswapen van Nijmegen aan de voet van de Belvedere. Ieder voorjaar worden er zo'n 10.000 bloemen en planten in verwerkt, zodat het een fleurig geheel wordt. Maandagmiddag gingen de tuinmannen weer aan de slag om de bloemen te planten. En vandaag waren ze al een stuk opgeschoten. Het duurt nog wel even voor het klaar is, maar over een paar dagen is het eindresultaat te zien.